dames en heren, jongens en meisjes. Fijn dat u er allemaal bent op dit belangrijke moment, namelijk de opening van de vak, de Week van de Amateurkunst. Een bijzondere en een mooie week. Want in deze Week van de Amateurkunst is er volop plaats en podium voor iedereen die in zijn vrije tijd bezig is met kunst en cultuur en voor iedereen die daarvan wil genieten. Maar liefst 8 miljoen Nederlanders doen in hun vrije tijd aan kunst en cultuur. Amateurkunst dus. Dat is de helft van onze bevolking. Reken daar nog eens alle mensen bij die niet zelf bezig zijn met de uitvoering, maar die er wel volop mee bezig zijn door kunst en cultuur, om er naar te kijken, om het te ervaren, om ervan te genieten en er in ieder geval volop mee bezig te zijn. Dan besef je ineens weer hoe belangrijk, hoe ontzettend belangrijk kunst en cultuur is en dus ook amateurkunst. Voor ons allemaal, voor jong en oud, voor vrouw en man, voor iedereen ongeacht opleiding en beroep. Voor praktisch iedereen is kunst en cultuur, of je het nu actief of passief beleeft, als het ware een voedingsbron voor een prettig sociaal en cultureel klimaat. En in deze Week van de Amateurkunst kunnen we ons laven aan alles wat amateurkunstenaars allemaal te bieden hebben. Overal en deze hele week allerlei dingen te laten zien van wat zij cultureel in huis hebben. En dat is heel wat. En eigenlijk is dat in onze gemeente zoveel dat we aan één week ook nog niet genoeg hadden. Want heel stiekem zijn er al heel wat dingen aan vastgeplakt. We hebben al een cultuurdebat op woensdagavond gehad. We hebben een achtertuinfestival op donderdagavond gehad. We hebben een Gulden Akkerconcert en de opening van de tentoonstelling voor amateurkunstenaars 2012 op de vrijdagavond gehad. En vandaag starten we dan heel officieel de Week van de Amateurkunst met dans en muziek. We eindigen de Week van de Amateurkunst op zondag 10 juli ook met muziek. Met Muziek en Vriendschap en het leerlingenstrijkorkest van Factorium. En de hele week kunt u voor diverse kunst- en cultuuruitingen, of het nu gaat over dichters, over schilders, over andere vormen van kunst, kunt u in allerlei instellingen hier zien. U kunt ervoor terecht in het Jan van de Zaal, u kunt ervoor terecht in de Leibron, in het gemeentehuis, de Deel, de Wildakker, de Halle van Van Puijenbroek, de bibliotheek, het Heemerf, de Schutsboom, Mainframe, de Vratertuin en het Zorgcentrum Elisabeth. U ziet, er is heel veel te bieden voor iedereen. Voor velen die zich enthousiast en vrijwillig inzetten om dit allemaal tot stand te brengen. Het programma is echt te uitgebreid om het helemaal te noemen, maar u kunt het vinden op de website van de CCG en u kunt het vinden in het Goordes Belang. En er zijn ook hele mooie posters. U ziet ze ook weer hier opgehouden. U kunt dus echt uitkiezen waar u allemaal naartoe wil, maar het is allemaal zeker de moeite waard.